Bij de Friesland binnen er jaarlijks een goeie 8000 mensen die het haar zorgpremie net op die betalen. Gewoon wij willen dit soort mensen even in van die toedroegen onder het Centraal Administratiekantoor. En krijgen ze een incassobureau op haar dak. Dat bezieken de gemeentes in de Friesland no vatten wezen. Betalingsproblemen veroorzaakt enorm veel sociale ellende. Vaak omdat het een stapeling betreft. Niet alleen een nota van de zorgverzekeraar, maar ook allerlei notas van energiebedrijven, van gemeenten. Soms zijn het mensen met een uitkering en dan is het ontzettend van belang dat we samen met gemeenten aan de voorkant van dit probleem het probleem zo klein mogelijk houden en liefst het probleem gaan oplossen. Wat er misgaan kennen is dat mensen een schuld ontwikkelen. Die te lang boeten beeld bloedt. En op het moment dat het dan duidelijk wordt, dan hebben wij nog een heel groot probleem. En wat we hiermee proberen is dat te voorkomen, zodat altijd signaleerd wordt dat er een financieel probleem is. Dat er dan ook op tijd stappen ondernomen worden kunnen om daarmee aan de slag te gaan. De Friesland is van 2014 al dwaande om mensen met een betalingsachterstand persoonlijk te benaderen. Dat werkt het beter als alleen nog een brief, mijn herinnering, zo blijkt uit ondervinding. De hoop is dat de gearwerking met gemeentes nog meer winst opsmieten zal. Ik denk dat wij sneller kunnen dalen met het aantal mensen met betalingsproblemen naarmate er meer partijen meedoen. Niet alleen gemeenten, maar ook de energieleveranciers. Er zal altijd een probleem blijven. Maar ik denk dat we het grootste gedeelte nog gewoon jij in beeld hebben. En dat jouwt dus mijn andere mogelijkheid om de problemen voor deze mensen te verliezen. Waar toch die mensen gewoon weer op een normale manier verder gaan kunnen met hun leven.